Hoi, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video op mijn YouTube kanaal. Ik ben Maaike Rispens en ik ben zadelmaker. In deze video wil ik jullie vertellen hoe je je zo goed mogelijk voorbereidt op de komst van de zadelpasser. Wat je van de afspraak kunt verwachten en hoe je er natuurlijk alles aan kunt doen om zoveel mogelijk uit de afspraak te kunnen halen. Nou, zoals je hoort zeg ik nu zadelpasser. Ik stel me voor als zadelmaker. Tussen de collega's is daar soms een klein beetje gedoe over. Wat is een zadelmaker? Wat is een zadelpasser? Om het makkelijk te houden noem ik dus in deze video alles zadelpasser. En wie weet leg ik het verschil nog wel eens uit. Maar onder zadelpasser bedoel ik ook de zadelmakers, zadelspecialisten, zadelverkopers. Alles kun je eigenlijk in deze video gewoon vinden onder zadelpasser. Nou, laten we snel verder gaan met waar het in deze video over gaat. Alles begint natuurlijk bij het maken van de afspraak. Houd er rekening mee dat het beroep zadelpasser voor de meeste zadelpassers een fulltime functie is. Dat wil zeggen dat ze van maandag tot en met vrijdag overdag werken en dat het dus eigenlijk geen doen is om ook nog in de avonduren en het weekend te werken. Natuurlijk kun je het wel altijd even aan de zadelpasser vragen als je voorkeur voor het weekend of de avonduren hebt. Maar begrijp ook dat die mogelijkheid er vaak niet is en dat het dus maandag tot en met vrijdag overdag zal zijn. Het is goed om aan te geven wanneer je zou kunnen. Of je bijvoorbeeld een vaste vrije dag hebt, een vaste vrije middag of ochtend. De zadelpasser kan dan proberen daar rekening mee te houden met het maken van een planning. Omdat je natuurlijk niet de enige bent die een afspraak wil maken met de zadelpasser, kan het zijn dat je even op de afspraak moet wachten. 2 tot 3 weken is heel normaal en bij sommige zadelpassers zelfs nog langer. Bel dus op tijd als je iets voelt aan je paard of tijdens het rijden en wacht niet totdat je echt niet meer kunt rijden, want dan kun je een beetje te laat zijn met het maken van de afspraak, omdat je te maken hebt met een bepaalde wachttijd. Probeer tijdens het maken van een afspraak altijd goed duidelijk te zijn in waarom je de afspraak maakt. Je kunt je voorstellen als een klant belt om een afspraak te maken voor een halfjaarlijkse controle. Wij komen aan en er staan 3 paarden klaar. Er is een zadel waarvan 2 singelstoten gebroken zijn. Iemand wil een hoofdstel aanmeten. Ja, dat hebben wij dan natuurlijk niet ingepland en dan komen we ontzettend in tijdnood. Probeer dus tijdens het maken van de afspraak de zadelpasser zoveel mogelijk relevante informatie te geven. Gaat alles nog goed, maar wil je gewoon na een half jaar eens controleren of de ligging ook echt nog goed is? Of is het je geheel ontschoten en is er misschien wel 2 jaar geen zadelpasser meer bij je zadel geweest? Dat soort dingen zijn relevante informatie om voldoende tijd voor de klant in te kunnen plannen. Het kan natuurlijk zijn dat je zadel een klein beetje naar links gaat of naar rechts. Of dat je misschien een heel nieuw zadel wil laten aanmeten. Door dat goed duidelijk aan te geven, kan de zadelpasser voldoende tijd voor je inplannen. Ook is het niet geheel onbelangrijk om bijvoorbeeld aan te geven als je paard echt even aan de longeerlijn moet voordat je hem kan rijden. Soms is het ook zo dat je bijvoorbeeld een 20 minuten of een half uur moet warmstappen. Omdat je paard in revalidatie is. Het is natuurlijk allemaal geen probleem, maar als je het aangeeft, kunnen we er rekening mee houden. Als de zadelpasser bezig is bij je stalgenootje en je bedenkt ineens, dat is eigenlijk best heel handig, want mijn zadel zou ook wel eens nagekeken moeten worden. Dan kan je natuurlijk altijd aan de zadelpasser vragen of hij of zij ook nog tijd heeft voor jouw zadel. Houd er hierbij wel rekening mee dat de zadelpasser natuurlijk gekomen is voor je stalgenootje en dat je stalgenootje daar ook voor betaalt. Houd de zadelpasser daarom ook niet onnodig op. Mocht de zadelpasser nog tijd over hebben, dan is dat natuurlijk super fijn. Maar houd er wel rekening mee dat je dan ook gewoon een pasconsult moet betalen. Grote kans natuurlijk dat de zadelpasser op dezelfde dag geen tijd meer heeft. Hij of zij moet tenslotte ook weer door naar de volgende. Jullie kunnen vaak op dat moment wel een afspraak plannen of hij of zij geeft aan, stuur even een berichtje of bel me even, stuur een mailtje. Houd dan rekening met de afspraak die je zadelpasser met je stalgenootje heeft. Het is heel verleidelijk om
tijdens die afspraak tussen de stalgenoot en de zadelmaker toch even je verhaal te vertellen over jouw paard, te vertellen wat er met het zadel aan de hand is. Maar je neemt dan tijd van je stalgenootje weg. Wij kunnen ons vaak slechts focussen op één persoon. En het is heel verleidelijk om dan dus allerlei vragen te hebben en die te stellen. Maar hou ze alsjeblieft, bewaar ze alsjeblieft tot de afspraak die jij hebt gemaakt, zodat je stalgenootje ook echt krijgt waar hij of zij voor betaald heeft. Dit brengt ons meteen op het volgende punt. Houd er rekening mee dat de zadelpasser wat in of uit kan lopen. Ik geef zelf altijd bij de eerste afspraak echt een vaste tijd op, bijvoorbeeld 9 uur. Als ik echt weet hoeveel tijd ik met die afspraak bezig ben, dan kan ik natuurlijk altijd de afspraak daarna ook weer een vaste tijd geven. Maar heel vaak is het zo dat je net niet helemaal weet hoeveel tijd je bezig bent. Dus geef ik de volgende afspraak bijvoorbeeld een tijd tussen 11 en 12. Ik persoonlijk stuur de klant dan altijd een half uurtje van tevoren een berichtje van, nou goh, ik kom eraan. Ik ben er over ongeveer een half uurtje. Nou, wij hebben natuurlijk helaas ook allemaal te maken met files. Maar het kan ook zijn dat de afspraak die voor jou is veel sneller is verlopen. Of dat die onverhoopt toch een klein beetje uitloopt. Zorg dus altijd dat je ruim voor je afspraak de tijd vrij gepland hebt. Maar ook ruim na je afspraak. Niet heel snel weer een andere afspraak in de planning hebt. Want het kan altijd zijn dat wij een klein beetje in of uitlopen. Dat je denkt, nou, vanaf 11 uur kan de zadelpasser komen. Maar dat de zadelpasser aangeeft van, nou goh, ik ben er al om 10:30. Wat kun je verwachten van een afspraak met een zadelpasser? Nou, eigenlijk is het altijd zo dat de zadelpasser jou rijdend wil zien met het paard en het zadel, na het aanpassen, tussendoor. Dus zorg ervoor dat je altijd rijkleding aan hebt en dat je cap klaar ligt. Je zou misschien denken, dit is heel logisch. In de praktijk blijkt dit niet altijd heel logisch, want ja, het komt gelukkig niet heel vaak, maar het komt wel eens voor dat ik bij klanten kom en ja, ze hebben gewoon een spijkerbroek aan. Houd er altijd rekening mee dat wij ons werk zo optimaal mogelijk kunnen doen als we jou en je paard ook rijdend zien. Natuurlijk zijn er altijd uitzonderingen, want wij begrijpen ook dat als je paard heel lang een blessure heeft gehad en je wilt het zadel ja, graag even laten controleren voordat je er weer op gaat. Of je hebt een heel jong paard waar je nog nooit op gezeten hebt. Tuurlijk hoef je er dan niet per se op te gaan zitten. Veiligheid voor alles. Dan proberen we het zo goed mogelijk in stilstand te doen. Maar houd er dan wel rekening mee dat als je een beetje rijdend bent, dat je het even goed nogmaals laat controleren, ook in beweging. Andersom mag jij natuurlijk ook dingen van de zadelpasser verwachten. En een belangrijk punt daarin vind ik het aanpassen van het zadel ter plekke. Of als het zadel mee moet naar de werkplaats, zoals bijvoorbeeld voor het opnieuw vullen van het zadel of een grote reparatie, is het belangrijk dat de zadelpasser ten alle tijde het zadel terug kon brengen naar jou en het paard en dan nogmaals past. Ik hoor helaas echt nog veel te vaak dat zadels worden meegenomen door een zadelpasser en dat de klant het zadel moet ophalen bij de werkplaats en er dan zo weer mee gaat rijden. Nou, dit is niet hoe het werkt. Ik hoop dat jullie dat ook begrijpen. En hoe overtuigend de zadelpasser of zadelmaker ook is. Van nee hoor, ik weet echt precies wat ik doe. Als ik dit of dat heb gedaan, het is maar een klein beetje bijvullen. Kun je hem ophalen en zo weer gaan rijden. Alsjeblieft, maak dan een afspraak met een andere zadelpasser. Want het gaat helaas echt niet. Hoe goed wij ook wel eens denken van nou, hè, we hebben bijgevuld. Rijden en het is weer goed. Kun je ook heel vaak tot de conclusie komen van, oh, hoe goed ik ook dacht dat het was. In beweging blijkt het toch anders te zijn en nog een klein beetje aanpassen. Dus echt, als je een zadelpasser treft die zegt, haal het zadel maar op bij de werkplaats na het bijvullen of aanpassen. Niet doen, andere afspraak maken met een andere zadelpasser die wel of ter plekke of weer terugkomt met het zadel en dat jullie dan samen nogmaals het zadel beoordelen op ligging in stilstand en beweging. Aangezien je niet de enige afspraak bent in de agenda van de zadelpasser, is het belangrijk om je paard schoon en droog klaar te zetten. Ik en al mijn collega's treffen helaas nog steeds wel eens dat als wij aankomen, ook al hebben we onze komst een half uur van tevoren aangekondigd, dat het paard
nog buiten staat. En dat soms echt nog wel eens in de allerverste weide. Vies moet nog gepoetst worden. Je zult begrijpen dat dat tijd inneemt. Tijd die niet is ingepland en ook onnodig is. Natuurlijk zijn hierbij uitzonderingen, want wij begrijpen ook wel dat als je paard buiten staat zonder deken, het regent al dagen non-stop, dat jouw paard niet droog is. Het werkt gewoon het prettigst als je paard schoon en droog is, maar alsjeblieft, je hoeft echt je paard niet uren van tevoren in de stress terwijl de vriendjes buiten staan, binnen te laten staan omdat hij dan droog is voor de zadelpasser. Maar het helpt ons gewoon wel ontzettend als ze klaar staan, droog en schoon. Daarover gesproken, hoe haal je alles uit je afspraak? Je hebt waarschijnlijk niet voor niks een afspraak gemaakt met een zadelpasser en je betaalt er natuurlijk ook voor. Dus zorg dan ook dat je alles uit deze afspraak haalt. Het kan natuurlijk altijd zijn dat je nog een vraag te binnen schiet als de zadelpasser al weg is. Schroom dan niet om de zadelpasser nog even te bellen. Maar de zadelpasser kan natuurlijk niet zomaar terugkomen als het zadel na een uur rijden naar rechts zakt en dat nog steeds zo is, terwijl jij dat niet duidelijk hebt aangegeven. Wij kijken dus mee tijdens het rijden. Wij kijken geen uur lang mee. Dus schrijf desnoods voor jezelf even op dat na een uur rijden je het idee hebt dat je zadel een klein beetje naar rechts gaat, naar voor, naar links, naar achter. Of reageert je paard misschien ergens op? Schrijf het op en geef het duidelijk aan bij de zadelpasser. Vergeet ook zeker niet eventuele behandelingen van een osteopaat of een fysio te benoemen. Het kan namelijk zijn dat als je fysio of osteopaat aan de rechterkant rond het schoftgebied of links achter het zadel een plek heeft gevonden waar het paard vast zit of waar die wat minder in de spier is, dan kan het heel goed zijn dat wij een verband kunnen vinden tussen dat probleem en de ligging van het zadel. Dus is je paard behandeld, geef dat echt ook duidelijk aan. Ook is het belangrijk om aan te geven als jij of je paard onlangs of misschien wel heel lang geleden een ongelukje hebben gehad. Dat kunnen allemaal dingen zijn waar bijvoorbeeld scheefheid vandaan komt of ligging van het zadel anders kan zijn dan eerder. Dus alles wat je kunt bedenken, geef het aan, want het kan allemaal heel relevant zijn. Wees niet bang van ik vertel te veel. Het is wel eens zo dat klanten hele verhalen doen, maar relevante informatie, gewoon even delen. Hoe meer informatie wij hebben, hoe beter wij jullie kunnen helpen. Tot slot vind ik het ook belangrijk om aan te geven dat geen enkel paard en geen enkel mens recht zijn. Dat geeft natuurlijk helemaal niet, maar het is wel heel goed om je daar bewust van te zijn. Ik probeer dit persoonlijk altijd zo goed mogelijk in kaart te brengen door bijvoorbeeld tijdens het rijden een filmpje te maken van wat er gebeurt. En hierdoor heb ik eigenlijk bijna altijd dat ik de klant heel goed kan laten zien en vertellen waarom een zadel bijvoorbeeld naar links gaat. Nogmaals, dat is natuurlijk helemaal niet erg en het is alleen maar goed als je het weet, zodat je eraan kunt werken. Maar ik hoor helaas nog regelmatig van collega's dat het best wel eens lastig is om een klanten te vertellen. Dat klanten echt zeggen, nee hoor, mijn paard is recht en ik ben recht. En het is allemaal de schuld van het zadel. Maar ga jezelf eens na. Als je rechtshandig bent, kun je net zo goed schrijven met links. Niemand is even sterk, even handig, even motorisch goed aan beide kanten. Zowel het paard niet als een mens niet. Dus het is echt niet heel gek dat bepaalde scheefheden te zien zijn in de ligging van een zadel. En begrijp me niet verkeerd hoor, ik kom ook echt wel eens een zadel tegen die echt scheef gemaakt is door een zadelpasser die pas geweest is. Daar heb ik het nu niet over. Ik ga ervan uit dat er een goede collega bij je is geweest. Iemand die echt verstand van zaken heeft. En als je dan nog steeds scheef gaat, dan kun je inderdaad de zadelpasser bellen van, nou god, je bent vorige maand geweest, maar mijn zadel gaat alweer naar links. Maar wees ook kritisch naar jezelf, kritisch naar je paard. Het kan heel goed zijn dat het een punt is waar jullie samen aan moeten werken. Het is altijd goed om met de zadelpasser te overleggen van, nou, hoe goed kunnen we dit oplossen, zodat we toch zo recht mogelijk zitten, want het is echt niet zo dat het dan goed is om met een zadel te blijven rijden die helemaal naar links ligt. Maar een zadel scheef maken is ook niet de oplossing. Dus overleg met je zadelpasser, maar houd er rekening mee dat de zadelpasser er niet altijd iets aan kan doen. We willen dat wel, maar ja, we hebben gewoon met bepaalde scheefheden van zowel paard als mens te maken.
Hopelijk kun je na het zien van deze video goed voorbereiden op je volgende afspraak met de zadelpasser. En er dus ook echt alles uithalen. Als je nog vragen hebt, schroom niet om ze hieronder in de reacties even te plaatsen. Dan kan ik er antwoord op geven of misschien van dat onderwerp nog een hele nieuwe video maken. Er staat ook nog een video in de planning die hierop verder gaat, die een klein beetje meer de diepte ingaat. Die gaat ook over de prijzen, waar de prijzen vandaan komen. Natuurlijk is dat bij elke collega net even anders, maar het is best wel eens goed om je te realiseren waar bepaalde prijzen vandaan komen en waarom deze prijzen zo vastgesteld zijn. Maar nogmaals, stel gewoon gerust een vraag als je iets niet begrepen hebt of meer wil weten over een bepaald onderwerp waar we het nu over gehad hebben. Of natuurlijk als je andere leuke ideeën hebt voor een video. Doe vooral even een blauw duimpje omhoog en abonneer je op mijn kanaal. Ik steek namelijk heel veel tijd in het maken van deze video's en dit doe ik echt niet alleen voor mezelf, maar voor heel Nederlands sprekend volk over de hele wereld. Iedereen mag deze video's zien en ik hoop ook dat zoveel mogelijk mensen deze video's zien. Het is namelijk zo dat ik denk dat jullie misschien allemaal wel iemand kennen waarvan je denkt, nou, ik weet niet of dat zadel wel helemaal lekker ligt. Ik vind het heel belangrijk dat het beter gaat op zadelgebied in Nederland. Ik vind het best wel een stukje paardenwelzijn wat flink omhoog gekrikt moet worden. Ik weet dat er heel veel mensen zijn die het al heel goed doen, die regelmatig een afspraak maken. Maar helaas is het ook echt zo dat ik nog best wel heel veel ellende zie. Nou, hoe meer abonnees ik op dit YouTube-kanaal heb, hoe vaker deze video's weergegeven zullen worden. Je mag ze natuurlijk ook gewoon delen. En dan hoop ik dat wij zo samen het paardenwelzijn op zadelgebied in Nederland of helemaal over de hele wereld waar Nederlands sprekende mensen wonen, het paardenwelzijn omhoog kunnen krikken. Want ik vind het in ieder geval heel belangrijk en ik denk dat met dit soort video's dat ook echt wel kan. Dus abonneer je op mijn kanaal en dan zie ik jullie snel bij een volgende video. Doeg!